Het ziet er futuristisch uit zo aan de muur, maar toch zijn dit letterlijk de nieuwe arbeidskrachten in de vrachtterminal van Maastricht-Agen Airport. Dat ondersteunt de jongens dus dagelijks met het tillen en het bukken, eigenlijk met het stapelen van de vracht. Wow. Je voelt gewoon constant hoe je dit ding, je benen supporten en je rug en eigenlijk alles is gewoon moeiteloos. Het monitort constant je beweging en het leert dus ook van de bewegingen die je maakt om je daarbij de hele tijd, de hele dienst eigenlijk te ondersteunen, zodat je dus tijdens het tillen en het bukken ondersteund wordt. So what's the main difference working with or without the skeleton? The main difference is that every time you're gonna repeat the same movement, you're gonna feel less pressure on your back. Het exoskelet, zoals het tilhulpmiddel wordt genoemd, tilt mee tot een maximum van 38 kilo. Vooral bij repeterend werk merk je de meerwaarde van het apparaat. These boxes, believe me, it looks easy, but when you do that for a couple of times during the day, you feel the difference. Als jij pas begint op een dienst, dan ben je nog fit en energiek. Naarmate dat de dag vordert, dan gaat je energiepeil dan zakken. En dit systeem herkent dat en die pakt dat dan over. Dus die belasting wat je dan eigenlijk niet meer kunt leveren, die krijg je dan ook eens een keer extra gesteund door het device wat je om hebt hangen. En zoals wel vaker het geval is bij iets nieuws, als je eenmaal aan gewend bent, wil je niet meer zonder. On this kind of task, I would say is I cannot do it anymore without